is Pipo weer en we hebben niet stilgezeten. Babalu en ik zijn met ons schommelhuisje een heel eind weg in het tamelijke Wilde Westen. Een heel beroemd landschap, zoals je weet. En zus Plom hoort ook bij ons circus. Ze is net als Pipo een geboren clowntje en daarom stuurt ze haar popmobiel overal heen waar mensen zijn die lachen willen. Nou ja, sturen, soms vergeet Plom dat wel eens. En wie is dat ook alweer? Bobby, de stuurzaam zijn van de enige. Bobby! Gelukkig, de dapperste indiaan alle tijden. Wij met z'n vieren beginnen nu aan een gloednieuw avontuur. Kala kom. Kale Conta. Zo heet dat stadje op de grens van Texico en het Wilde Westen. En daar gaan we nu onze eerste voorstelling geven voor een heel buitengewoon soort publiek. Deze toeschouwer heeft geen zin om op het einde van de voorstelling te wachten. Hij heeft duidelijk nog andere dingen aan zijn hoofd. Behalve een ronkende hoed met een pijl erdoor. Meneer Smoky Spy. Kom op, Nietos, waar is de doos? No, daar is die kant ons. Wij moeten zeggen, ik kan er niet komen als op die manier. Die kant ons op als rabbels. Rapido. Zie. Ai, caramba, je spijt ons door hoe ons dan die paarden weer als ja. Zie, kalm. Ja, ik kan die stijfbeugel los zitten, hongos. Ik kan er niet in komen. Begrijp dat dan, ons paardos. Ai, caramba. Ik zal het proberen. Nee, net niet ons. Land in ruil voor eten, dat kan niet goed zijn. Waar moet dat heen met de trotse stam der sluipvoet-indianen? Brutaal, zei. De matjempel, de wapens, alle hoppels, de rambels, de deuros uit de zee. Er zijn overal en altijd wel mannetjes te vinden die iets willen wat niet mag. Smoky Spy en Neef Vlerk verzamelden ze. Gillende slang, bulkige patsen, verdroken kalf, gedempte put en hoe ze nog meer mogen heten. Een hele rommelige bende. O wee, deze pijl. Waar heb jij die gevonden, mijn kind, geurend gras? Zijn het al over? Nee, nog niet. De bende van neef Vlerk heeft zich verzameld. Op sterke, snelle paarden verlaten ze het kamp van moeder Zug. Op weg... om Pipo en zijn vrienden de pas af te gaan snijden. En wij weten nog van niets. Ik heb alleen nog maar wat theewater, maar voor de afval straks is het op. Hier is water.
Maar hoe krijgt Pipo dat dan toch in zijn emmertje? Wacht, misschien is het ook wel een watervalletje, hè? Even. Babalu heeft gelijk. Pipo mist niets. Van het verhaal over de grote omtrekkende beweging heb ik al wel 10 keer gehoord. Dat water moet niet op Pipo, maar in het keteltje. Wacht eens. Zo, zo, kom nou maar weer. Olé, op de zoek. Pipo hoeft beslist geen omtrekkende beweging te maken om aan een gevaar te ontsnappen. Want dat is er niet. Sappende flap zeg. Wat is het hier rustig. Geen mens in de omtrek. Het water ruist, het windje zuist en Pipo soest van natuurgenot. Klukkeluk zit nu vast nog te vertellen over hoe het lang geleden gegaan is met zijn grote omtrekkende beweging. Zie daar, wat heb ik gezegd, Os? Dat is geen onschuldige bleekgezicht, Os. Oef, ja, rare peer. Zijn witste bleekgezicht die knersende vlerk ooit hebben gezien. Zie, dat is het verdachte. Hij is te wit, Os. Is niet goed. Wit, Os, geen kleur Indianos. Hoe kom? Waarom? Hoe kom? Waarom? Maar stupido. Dit is niet de tijd van die waarom, Os. Dat is bleekgezicht met oorlogskleur op kop, Os. Ik zie, mij zien, plaat van zonnetje op linkerwangvlak. Waros? Daros? No, stupido. Is geen plaat van zonnas. Is plaat van ontploffende wangkogelos. Is poefos. Ja? Zie, wat voor bewijs willen jij nog meer, Os? Hombre man uit vreemde land hier gekomen om jouw plannen met jouw volk te doen, tenitos, is claros klontos. Dat zijn brutaal. Wij maken hinderlaag en wij pakken hem. Ah, si, caramba, eindelijk. Fladderwats, indiaan, slome sliertos, caramba. Zoon van kakerlakos, is dat de caballero? Ah, stupide poefos, Nou eens, wat een mooie steen, hè. Zal ik hem meenemen van mama Lou? Ach nee, er staat al zoveel rommel in de woonwagen, zeg. Hé, daar is weer zo'n steen, zeg. Sappen, hoor. Ik zou je zeggen, weer weg ermee. Fijne koppels. Fijne koppels. Veldje aan de lucht. Ja, geen veldje aan de lucht, dachten we. Maar de bende van die vlerk had nog meer akeligs verzonnen. Op een bordje lazen we het woord city, dat betekent stad. Die kant ging het uit. Maar er stond nog veel meer op die bordjes. Nare dingen. Maar dat zien we de volgende keer wel. City spookers! Wegblijf ons, gevaar ons!
keer. Niet terug. Keer om ons. Kort om ons. Chocolade. Dag vogels. Dag bloemen. Dag kinderen.